In haar huiskamer zit de boze huurdersvereniging. Want ook de projecten in andere wijken gaan in de ijskast. Het geld wat nu naar Den Haag gaat, is eigenlijk het geld wat voor de huurders bedoeld is. Wat eigenlijk bedoeld is voor de huurwoning. Voor de renovaties, voor het onderhouden, het opknappen. Het kabinet wil zo'n 2 miljard bij de corporaties weghalen. Volgens Holland-Zuid kunnen de bewoners van deze wijk een huurverhoging helemaal niet opbrengen. Het gemiddeld inkomen ligt in deze wijk op nog geen 14.000 euro. Op jaarbasis. Als wij de huren zullen gaan verhogen, dan zal het onderhouden worden voor de bewoners. Een andere optie om aan geld te komen is de verkoop van woningen. Maar dat loopt helemaal niet zo hard. Ja, nou ja, we hebben daar 60 appartementen te koop staan. Het project is 3 jaar geleden gestart. We hebben de woningen helemaal gerenoveerd en daarna in de verkoop gezet. En tot nu toe hebben wij 20 appartementen kunnen verkopen. En de afgelopen 1,5 jaar is er geen enkel appartement in verkoop. En daarom zet de woningcorporatie, net als heel veel andere corporaties,